geeft zelf al een paar leuke vragen waar we nog geen antwoord op hebben. Waar is het op gebaseerd? Zijn het levenswerkjes die je zelf hebt meegemaakt? Of zijn het toch de theaterstukken die heel herkenbaar voor iedereen zijn, behalve misschien voor jezelf? Ja, uiteindelijk gaat het volgens mij altijd over vrienden die stilstaan, liefdes die gaan en komen en alles wat je in je leven nog zou willen. Maar dit zijn voor mij wel verhalende liedjes over dingen die ik tot nu toe heb meegemaakt. En vandaar natuurlijk ook de tour, want nu gaan we verder op zoek naar nieuwe avonturen, voor nieuwe liedjes en nieuwe verhalen. En welke levenswijsheid zit er eigenlijk in de EP waarvan je zegt van dat is wat ik echt hoop mee te geven aan het eind? Ja, meegeven. Ik hoop allereerst dat mensen gewoon ontzettend ervan genieten. En dat ze blij worden van de muziek. En voor de rest, levenswijsheden. Ik zou zeggen, ga vooruit en leef niet truttig. Nou, dan kijken we nog even vooruit. De rest van het jaar, wat zijn de plannen? De plannen zijn dat we heel veel gaan spelen met deze EP en met deze liedjes. En dat er dan in het najaar een deel 2 van Waar Spreken We Af volgt. Misschien wat meer de herfst in, om de herfstdepressie weg te drukken. En aan het eind gaan we natuurlijk weer keihard zingen op Jou met Kerstmis. Ja, want die komt gewoon met kerst nog een keer weer uit de mottenballen. Als het aan mij ligt wel. Als ze meer informatie willen, waar kunnen ze terecht? Keesvriend.nl. Kees met een K, zoals je Kees kan heten. En .nl, zoals we allemaal weten hoe het werkt. Of op Facebook, dan kan je de pagina liken en dan komt alles vanzelf goed.